Lange kwartslag. Mensen, vorige week om een oor of. Waar is het er klaar mee? Met alles. Met het werk, met boodschappen doen. Neem het maar op, ik wil weg, ik wil op vakantie. Dus ik pak de vleger naar Mallorca, wie we in Venlo zeggen, Mallorca. Ik stap in de vleger op Rie 5. En voor mij op Rie 1 ga je een meidje zitten. Een blond meidje, een blond schiks. Na 10 minuten komt de steward naar dat meidje toe en er zit meidje. Die gaat een kaart voor Rie 5, maar dan zit ze op 1. Wil ze opstaan? Nee, zit het meidje, dat doe ik niet. Na 20 minuten komt weer een steward naar dat meidje. Zit meidje, dat is een keertje voor Rie 5, maar dan zit ze op 1. Wil ze weggaan? Maar nee, zit het meidje. Ik piek er niet over. 10 minuten voor de landing komt de purser naar dat meidje toe, fluistert hem iets in het oor, het meidje staat direct op en gaat op Rie 5 zitten. Het vliegtuig landt, ik wandel naar buiten, ik loop naar de purser toe, ik zeg, wat heeft ze eigenlijk tegen dat meidje gezegd? Ja, zitten. Die eerste Rie, vlieg gaat niet naar Mallorca. Lange kwartslag.